De laatste jaren zijn we als forensisch onderzoekers steeds beter geworden in het analyseren en interpreteren van sporen die op een plaats delict worden gevonden. Je kunt dan bijvoorbeeld denken aan hele minimale, onzichtbare DNA-spoortjes. En dat is natuurlijk fantastisch voor het opsporen van mogelijke daders. Maar we vinden ook steeds meer sporen die niks met zo'n misdrijf te maken hebben. Stel nu dat ze een heel klein beetje DNA van een verdachte op de kleding van het slachtoffer vinden. Hoe is dat daar dan terechtgekomen? Is dat een spoor van het misdrijf? Of is dat spoor misschien op een andere manier of op een ander moment ontstaan? Met ons onderzoek proberen we het gedrag van sporen beter te begrijpen. Hoi, ik ben Kiki en ik studeer forensisch onderzoek. Ik doe mee aan het onderzoek dat kijkt naar het gedrag van DNA-sporen. Het leuke hiervan is dat ik ook veel contact heb met de praktijk, zoals de politie en het Nederlands Forensisch Instituut. De rechtbank heeft ook veel aan onze resultaten. Het heeft dus echt meer waarde voor het werkveld. Vandaag doe ik onderzoek in het lab. Kijk je mee? We zijn nu op het lab bezig. Hier verpak ik bewijsstukken om te kijken wat er gebeurt met DNA-sporen. Verplaatst het DNA-spoor zich en waar naartoe? En wat zegt dat dan? Dat doe ik met dit gekleurde krijt. We werken eigenlijk altijd samen met studenten bij onze onderzoeken. Ze bekijken dingen net even anders en brengen ook hun eigen ideeën in. En dat maakt het onderzoek echt stukken sterker. Ze leren ook hoe het er in de praktijk aan toe gaat. Zo is Kiki met andere studenten op bezoek geweest bij de politie. Daar hebben ze gekeken hoe ze daar bewijsmateriaal verpakken en opslaan. Het mooie is dat de studenten straks, na hun afstuderen, de kennis uit hun onderzoek direct kunnen gebruiken in hun werk. Zo zorgen we er samen voor dat de nieuw opgedane kennis uit het onderzoek direct landt in de praktijk. Het meewerken aan het onderzoek is een goede aanvulling op je opleiding. Je leert omgaan met onverwachte uitdagingen en zelf te kijken naar oplossingen. Dat kan lastig zijn, maar het is ook heel leuk om je kennis toe te passen.